Het grootste pad van de Frieske huisdokters is het in ziekenhuis MCL in Ljouwert vaccineren tegen het coronavirus. Een van de eersten die het aan de beurt wie is huisdokter Bart Maats van de Gediek. Hij kreeg het tijdens de eerste golf zelfs corona. Maats is blij dat de huisdokters nou ook een prik krijgen. Nou, we hebben natuurlijk een belangrijke rol in de hele bestrijding van de corona. Wij zijn degene die de patiënten meestal als eerste zien. We komen veel in contact met patiënten, ziek en niet ziek. We zorgen ook doen ook de nazorg. Ja, dus we hebben veel te maken met patiënten. We voelen ons gewoon veiliger als we gevaccineerd zijn. Van takken weken af worden ook 90-plussers vaccineren. Daarbij is een belangrijke rolwijlijn voor de huisdokters. Ja, er zijn hele duidelijke richtlijnen gekomen voor ons. Gisteravond overigens pas voor de 90-plussers. Het is iedere keer weer het laatste nieuws en organiseren. We zijn natuurlijk voorbereid om vaccinaties te geven, zoals we met de griep altijd al gedaan hebben. En nu gaan we dit weekend voorbereiding maken voor de vaccinaties van de 90-plussers. Ja, hij zit erin. Ja, moest een kwartiertje wachten om te kijken of er geen bijwerkingen waren. En toen mocht ik naar huis. Maat zit er wies mooi dat de vaccinatie vrijwilligers onder huisdokters grut is. Ik denk dat alle huisartsen bewust zijn van het feit dat dit heel belangrijk is. Dat we die vaccinatiecampagne goed kunnen uitvoeren, dat wij gezond blijven en dat het heel belangrijk is om je te laten vaccineren. Zodat we hopelijk in de loop van dit jaar deze coronacrisis achter ons kunnen laten.